Het wordt onder oren die met een bezinningspaad. Dat begint in Pajem en bij het monument van Simons in Wietmarsum eindigt. Ontwijs binnen er op verschillende plekken exposities in jochten over onder oren Mennonieten over de hele wereld. Het is dit hier nog eens 475 jaar lang dat Menno Simons bruts met de katholieke kerken. Ik denk dat zijn gedachtegoed nog altijd heel actueel is. Want het gaat uiteindelijk om persoonlijke verantwoordelijkheid. Wil je verantwoordelijkheid nemen voor jouw dieren? Staan jou voor wat je zegt? Is jouw ja, is dat ja? En ik denk dat we daar op dit echt nog wel verleid van hebben. Dus in Safieren is het nog modern. Er zijn een concrete plan voor een bezinningscentrum en park. Die plan ging voor eerst net terug. Wel is er een nieuwe parkeerplek online. De organisatie rekent dit december op zo'n 10.000 bezoekers uit binnen, maar vooral ook uit de buitenland. Inmiddels zijn er 1,6 miljoen mensen en met 10.000 in Nederland. Dus de meesten moeten uit de wereld komen, zeg maar. Ja, want het is maar een heel gedeelte van de Nederlandse bevolking, hè? Ja, dat is zo stadig gewoon heel iets minder worden en dat is natuurlijk wel een punt van zorg. Maar ja, terug er weer op nieuwe aandacht aan te vestigen en ja, we zijn nog maar een hele enthousiaste groep. Hopen we toch dat het weer wat naar je land krijgen.